oever van het meer van Galilea, twee broers, Andreas en Simon. Hij riep hen, volgt mij. Ik zal u vissers van mensen maken. We samenkomen onder een altaar, rondom het woord en het sacrament van onze Heer, doen we dat om kracht en inspiratie op te doen voor het leven van elke dag. Bij Jezus kunnen we altijd ons verhaal kwijt en ook ons verdriet en onze pijn. Bij Jezus kunnen we op verhaal komen als bij een goede vriend die je helemaal kent en vertrouwt. Want hij verbindt zich heel intens met ieder van ons. Met ieder van ons die gaan. In de heilige hostie komt hij zich helemaal aan ons geven om zijn leven met dat van ons te verbinden. Laten we ons tot God bekeren, bidden wij voor zijn genadevolle barmhartigheid, opdat we de Eucharistie, het lijden, het sterven en de verrijzenis van Jezus goed kunnen vieren. Ik benijd voor de almachtige God en voor mij allen dat ik zondig heb en door de gedachte in de genade, door mijn schuld, door mijn grote schuld, namens mij en Maria altijd dank. Alle engelen en broeders en zusters van mij bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. Heer, ontferm u voor ons. Heer, ontferm u voor ons. Christus, ontferm u voor ons. Christus, ontferm u voor ons. Heer, ontferm u voor ons. Heer, ontferm u voor ons. Laat ons bidden. Laat uw liefde ons leiden bij al onze dagen. Geef dat wij in de naam van uw welbeminde Zoon niet ophouden het goede te doen. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u, met de Heilige Geest, leeft en is God door de eeuwen der eeuwen. Amen. Uit de eerste brief van de apostel Paulus aan de christenen van Korinthe, broeders en zusters. De tijd is kort geworden. Laten daarom zij die een vrouw hebben, zijn als hadden ze die niet. Zij die wenen, als wenen zij niet. Zij die zich verheugen, als waren zij niet verheugd. Zij die kopen, als werden ze geen eigenaar. Kortom, zij die met het aards omgaan, moeten er niet in opgaan. Want de wereld die we zien, gaat voorbij. Dat zover de eerste lezing.
Nadat Johannes de Doper was gevangen genomen, ging Jezus naar Galilea en verkondigde daar Gods blijde boodschap. Hij zei: de tijd is vervuld, het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. Toen Jezus eens langs het meer van Galilea liep, zag hij Simon en de broer van Simon, Andreas. Terwijl ze bezig waren het net uit te werpen in het meer, ze waren namelijk vissers. Jezus sprak tot hen: kom, volg mij. Ik zal maken dat gij vissers van mensen wordt. Terstond lieten zij hun netten in de steek en volgden hem. Iets verder gaande zag Jezus Jacobus en diens broer Johannes. Ook zij waren in de boot bezig hun netten klaar te maken. Onmiddellijk riep Jezus hen. Zij lieten hun vader met de dakloos in de boot achter en volgden hem. Woord Gods met het heilige evangelie. Mogen deze woorden ons geloof versterken. Schep op je genade en Jezus Christus in uw zoon Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren in de naam van Maria, die geleden heeft op Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die in de nationale, de herder van deze en de Joden, die opgestegen is in de hemel, zijn rechterhand van God almachtige Vader, naast de grond de oordelen, de leven en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de heilige katholieke kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de vrijheid van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. Bidden wij volgen tot onze God en hemelse Vader, voor onze kerk, dat zij door het inzet van het eeuwige doden onze samenleving weet terug te winnen voor Christus. Laat ons bidden. Voor onze maatschappij, dat zij zich behoorlijk hechten zijn op haar christelijke grondslagen. Laat ons bidden. Onze ouderen en zieken, dat zij zich altijd thuis en opgenomen voelen in onze christelijke gemeenschap. Voor onze jeugd, dat zij Jezus hervinden als ideaal voor hun eigen leven. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u zo horen. Bidden wij voor alle kinderen, vooral de kinderen oorlogsslachtoffers, kinderen in ons eigen land, van huiselijke geweld, en met name de kinderen die ieder jaar in ons land worden doodgeslagen. Gisteren kon ik vermoeden, dat zijn er ongeveer 55 per jaar in ons land praktijken gevolgd worden, maar niet een halve jaar kinderen in de wereld zetten en die dan vervolgens in landen doodslaan. Wij bidden voor de zielrust van onze dierbare overledenen, dat zij onze volsprekers bij het opgekomen zijn. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u. God en Vader, deze gebeden leggen wij nu in gelovig vertrouwen voor. Die gij kent onze doden, de onze weten van het leven, de diepte van het hart, waarvoor we vaak geen woorden hebben. Voor al ons bidden dat ons dichter brengt bij u, door Christus onze Heer.
We zeggen dat vaak bij de Heer. Zijde voor de dankbaarheid waar. Altijd overal door Christus onze Heer. Om de gedachten van het kruis te zegen bij de volksstand, heeft hij de laatste dagen met zijn apostelen zichzelf aan u opgedragen. Als een lam zonder gebrek, als het offer van lofprijs, volmaakt met u kan vallen. Dit sacrament wil hij ons gevoelen en herinneren. Alle mensen in deze wereld één maken in geloof, één in goddelijke liefde. Zo na de tafel van dit heilige mysterie, om vervuld op uw goede gaven met schapen te worden, gelijk in het licht. Daarom wordt in de hemel en de aarde die woord van aanbidding, en met de engelen zeggen zij, vol vreugde, heilig, heilig, heilig is de Heer, de God der hemels en aarde. Als in hemel en aarde, waar heerlijkheid, hosanna in de hoogte. Gezegend hij die boven de naam des Heer, hosanna in de hoogte. Ja, gij Heer, zijt met hem. U loopt leven schepping, of gij in al het leven en aan van het leven, en hij bent op uw weg. Gij laat uw nachten zadelen en vol met uitbrengen naar aarde. Maar waar de zon opgaat en waar ze neergaan, wordt aan uw naam belofte gevolgd. Door hem die onze meester is, Jezus Messias, uw Zoon, in wie de graag zichtbaar brengt van de scheppende Heilige Geest. Zo willen wij het spreken, neem deze gaven aan. Wij staan aan uw tafel af. Heilig door uw geest, om lichaam en bloed te worden voor onze Heer, op wiens gezag wij deze geleiding behartigen. Want in de dag dat hij overgeleverd, dat hij het woord sprak de dag zeggen, zegen u, braken en gasten aan de leerling met het woord. Neem en eet hiervan, jij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Evenzo naderhand hij van eigen leven. Dankzeggende zegende hij en gaf hij aan de leerling met de woorden, neem deze week en drink die altijd. Want dit is de week van het dien, altijd duurende vervolg. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt verkocht, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van onze dood. Als wij dat eten van het brood en drinken wij zijn leven, verkondigen wij de dood des Heeren totdat hij komt. Daarom, o Heer, gedachten het aan de Heilige Geest, de verrijzenis en de opstanding ter hemel, maar ook in de verwachting van zijn wederkomst, brengen wij tot uw opstaan en dragen wij u op het levende offer. Zie neer, spreken wij deze offeranden van uw gemeente en die offer aan hem en wie je dan dragen hebt. Geef het wij door het lichaam van Jezus, vol
bevestigen kerk die het ballingschap is zolang de wereld duurt, maar aan één liefde en geloof. Samen met de dienaar van Franciscus van de Paus, onze bisschop, heel de gemeente in de wereld dienaars. Wees haastig tot hulp geweest van deze gemeenschap die jij geholpen hebt om voor uw aangezicht te staan. Verenig al uw gestorven kinderen in uw ontferming, vader van harte. En laat onze broeders en zusters, allen die ons zijn overgegaan uit deze wereld, het aangezicht tegemoet van uw Messias binnengaan kunnen wij, maar ook wij hopen eens en voor altijd zalig met uw heerlijkheid, door Christus onze Heer. De wereld, verrijkelijk schepping willen, alles wat goed is. Want door hem, met hem en in hem, zou je daar geprezen zijn in onze God almachtige Vader, in eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in het eeuwigheid. Amen. Met de woorden van de Heer naam willen wij zeggen, onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden dagelijks brood, vergeef ons onze schuld, zoals wij ons schuldig vergeven. En niet ons in verzoeking, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef de vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door de verwachtelijkheid, vrij zijn van zon, beveiligd zijn, gehaald onrust, hoopvol wachten op de wederkomst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk, de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid. Amen. Heer Jezus, jij hebt aan de apostelen gezegd, verweten naar ik u mijn geweten geef. Laat ieder van onze zonden, maar op het geloof van de kerk. Vervul uw belofte, die geeft het vrede in uw naam, en maak ons één, jij leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heeren zij altijd met u. En met u. Laat ons dat wij niet de zonde der wereld zijn. Laat ons dat wij niet de zonde der wereld zijn. Laat ons dat wij niet de zonde der wereld zijn. Dit zijn de Heer. Ik ben